Minister Van der Steur van Justitie bevestigt dat de politie in Friesland net altijd binnen de norm van een kwartier bij een melding is. Hij vindt het likwijls positief dat de politie verliezen hier in 80% van de gevallen op het tijd weer. Dat is een vooruitgang. In 2012 weer dat nog krekt wat meer als de helte. Bij een ongeluk op de Grenze Stritwij in Ljouwert binnen juist joen 3 mensen verwonnen rekken. Een auto zou afslaan. Een auto die op de Orenrietbaan riet, botste daar bovenop. Alle 3 slachtoffers zijn met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. In Zwergenbosk maakt het asfalt plak van klinkers. De dieken liggen er al jaren vertut bij. En er komt nu een opknapbeurt. Ook het riool zal ompakt worden. Wethouder Boerema van Kolmeloon jouwt vanmiddag het start zijn. In oktober moet het worden kleer wezen. Provinciale steden zullen joen het verslag van informateur Benedictus bepraten op een iepenbieren geerkomsten. Deze week begint de formatie van het nieuwe college van deputaire steden. De partijen die het in eerste maal koffie beginnen binnen CDA, VVD, SP en FNP. Het is vannacht droog, heel bewolkt en er stiert een matige wind uit het westen. Het wordt 3 graden. Morgen komen ze op zinnen, maar een zwakke noordwestenwind wordt het 12 graden en het blijft droog.